Goedenavond, u kijkt naar Zeeland Nu met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Op 11 april wordt in Middelburg de internationale For Freedoms Award uitgereikt aan Save Ukraine. Een organisatie die zich inzet om ontvoerde Oekraïense kinderen terug te halen uit Rusland en de door de Russen bezette gebieden. Volgens de Roosevelt Foundation is de award ook een erkenning voor alle Oekraïners die blijven vechten voor rechtvaardigheid en democratie. Traditiegetrouw is het koninklijk paar aanwezig bij de uitreiking. Of dat ook dit jaar het geval is nog niet duidelijk. In de gemeente Reimerswaal bestaan ze al, rollator- en rolstoelvriendelijke wandelroutes. En nu wil ook de gemeente Goes ze gaan aanleggen. En dat is goed nieuws voor mensen die aangewezen zijn op deze hulpmiddelen. Dan is dit soort gemodder verleden tijd en zijn verlaagde stoepranden, zoals hier in Krabbendijken, de nieuwe realiteit. Wandelaars merken de voordelen. Oh, het is wel makkelijker. U komt minder obstakels tegen. Ja. Obstakels zoals? Nou, zoals hier dit. De stoeprand. En ik vind dat ze het enigszins wel rechter gemaakt hebben. De routes zijn niet compleet nieuw. Ze gaan over bestaande paden waarvan sommige delen worden omgeleid of aangepast. En er is een hele kleine route aangelegd dat mensen zelf met door middel van de pijltjes een route kunnen lopen van zomaar 2,5 kilometer. Waardoor ze toch wel net even naar buiten gaan en niet zelf hoeven te bedenken van ja, waar moet ik naartoe lopen. Hoe belangrijk is dat naar buiten gaan en bewegen? Heel belangrijk, voor jong en oud. Dus dit zijn ook routes die ze gewoon met de kleinkinderen, met familie kunnen doen. Dus waardoor ze wel makkelijker ook uit het isolement komen vaak bij ouderen wat je ziet. De wielvriendelijke ommetjes zijn herkenbaar aan de groene bordjes met de paars-roze pijl. Op de alpaca-boerderij in Aagtenkerken kunnen ze hun geluk niet op. Het ontbijt, lunch en diner van de alpaca's bestaat de komende tijd uit kerstbomen en nog eens kerstbomen. Die bomen zijn gebracht door honderden Zeeuwen die er in deze tijd vanaf moesten. Ik denk dat we tot half maart in de kerstbomen zitten. Op de boerderij wonen ruim 60 alpaca's die de komende maanden zo'n 1000 kerstbomen naar binnen moeten werken. Meer dan de vorige jaren. We doen het eigenlijk al vanaf 2019 en het wordt elk jaar meer. Dus zolang het voor de alpaca's gaat, dan gaat het. En op een gegeven moment bereiken we misschien een maximum aantal bomen. Maar dat moeten we nog een beetje uitvinden. Zoveel bomen, genoeg voor iedereen zou je denken. Maar ook onder alpaca's heb je een pikorde. We staan nu tussen de dames. Die zijn verder niet heel fel naar elkaar. Die maken eens een keer een geluidje of spugen. De mannen hebben echt vaak hun eigen kerstboom. En daar mag een ander niet aankomen. Die zijn in die zin wat territorialer. Ze zijn ook heel menselijk eigenlijk in dat opzicht. Jij zegt het, ja. Het opeten van naaldbomen lijkt misschien pijnlijk, maar is juist goed voor de alpaca's. Na het eten van de kerstbomen hebben de dieren namelijk veel minder last van wormen en andere parasieten. Dus dat betekent dat we minder medicatie hoeven te gebruiken. En dat is uiteindelijk voor iedereen beter. En Mara is om nog een reden blij met dit kerstbomendieet. Alle poep, plas en spuug ruikt de komende weken naar dennenboom. Roeier Corné de Koning uit Kloetingen is één van de succesvolste Zeeuwse Paralympiërs. Na Rio de Janeiro in 2016 en Tokio in 2021 wacht komende zomer Parijs. 2024 wordt dus het jaar van zijn derde en laatste Spelen. Absoluut. Dit is wel hetgene waar ik de afgelopen jaren wel naartoe heb gewerkt. Ja. Ik ga ervan uit dat dit mijn laatste Spelen worden. Dus los van het feit dat ik natuurlijk ook gewoon mijn beste prestatie wil neerzetten, hoop ik ook gewoon op een mooie manier een hele mooie periode van topsport af te kunnen sluiten. Na een vierde plek in Rio en zilver in Tokio hoopt de koning tijdens de zomerspelen weer hoge ogen te gooien. Sinds kort vormt hij weer een roeiduo met Esther van der Loos. In de aanloop naar de Paralympische Spelen in Rio hebben we duizenden kilometers gezamenlijk geroeid. Het mooie en het meest magische was uiteindelijk ook wel is dat we gingen samen in de boot zitten. Het was de eerste kilometer was het onwennig, de tweede kilometer ging het weer beter en uiteindelijk gewoon alsof er simpelweg geen tijd overheen is gegaan. En dat geeft vertrouwen in de voorbereiding naar Parijs met zo'n 25 uur training per week. In februari gaan we op trainingskamp en dan hebben we in april een World Cup en het EK. En in de daaropvolgende maanden hebben we ook nog een aantal World Cups. En dan eind augustus is de Spelen. Dus nog 4 wedstrijden voorafgaand om een beetje goed in het wedstrijdritme te komen. En om te kijken waar we staan. Medaille of geen medaille, bijzonder wordt het zeker voor de koning.
vanuit hier stap je in de auto en je bent 3,5 uur later sta je daar. Dus dat is gewoon super gaaf. En ik hoop ook wel dat ze ook allemaal in grote getalen daar naartoe zullen komen. Het is zeker de hoogste tijd dat er wat droger en kouder weer komt, want op alle mogelijke manieren proberen ze nog wat water weg te laten lopen. Dit is bij Hulst en er was er strikt gezien weinig neerslag vandaag, maar op veel plaatsen was er toch nog wat lichte regen of motregen met veel bewolking en vaak een grijze lucht en lokaal een paar kortdurende opklaringen. Vannacht zijn er ook wel een paar opklaringen, maar nog niet veel. Het is wel droog en bij een koude noordoostenwind is de minimumtemperatuur 0 tot +2. Morgen is de maximumtemperatuur ook maar 1 tot 3 graden boven nul. Bij 's middags windkracht 4 tot 5 uit het noordoosten, dus het is al een beetje winters. Eerst is er vrij veel bewolking, later komen er uit het noorden meer en ook bredere opklaringen. En de eerste helft van de volgende week ziet er mooi en koud uit, met maxima rond het vriespunt, maar dat is maar voor korte tijd. De meeste tijd is er lichte vorst, met plaatselijk minima van -3 tot -5. En misschien overbodig te zeggen, het is tot ver in de volgende week in ieder geval droog. En tot zover. Maar blijf vooral kijken, want straks ben ik bij u terug met Zeeland de Week met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Dus graag tot zo.